We zijn nog al vol enthousiasme. De kranten stonden vol op. Vuile afzetverenigingen, eeuwig carnaval, niet vuilen, maar een klein deel van die groenenis. Het hoeft niet in de krant, het is al lang bekend. Limburg is geweldig, met ongekend talent. Dan loopt het toch niet met de koop, dat is te elegant. Het vieren dat is gratis in vasteloverland. Zing lippen dan op het hart waarin het handschoen eigen houdt. En de viers der vierste werd in Limburg gebouwd. Weten het zeker, het is niet misschien. Dat tweede allerbeste was de lovend vierde zin. Weten het zeker, 11 verre in de grond. En nou was de loven met 2 wietjes op de grond. Weten het zeker. Dat tweede allerbeste was de loven vierde zin. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Geboren winnaars en kennen geen verlies. Veel onze vaste loven kriegen deze beste prijs. Zing met een hand op het hart waarin het handschoen eigen houdt. En de vierste werd in Limburg gebouwd. Weten het zeker, het is niet misschien. Dat tweede allerbeste was de loven vierde zin. Weten het zeker, 11 veren in de kont. En noorden was de loven met 2 wietjes op de grond. Weten het zeker. Dat tweede allerbeste was de loven vierde zin. Ik wil eens laten, ja la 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 laten. Als we samen gaan dansen tot de sterren staan, nou laten. Ik wil eens laten, maak het net als vroeger laten. Tel niet af, maar we moeten tot de titel niet te doet, nou laten. Kriebelt hij mee in die keuken en dan af en toe dan lukte. Gedachten ver van mij vandaan. Denk ik aan schieten, gekleurd van binnen en van buiten. Die samen schakelend kon zoeken, waakte dus zoveel te lang. Volle kleine joekskapellen, dat is voor ik nou wil zien. Vastelovend kom meehalen. Jubileumprins van het Veulen 611. Vertel, wat is je overkomen de afgelopen tijd? Ja, dat is onbeschrijfelijk. Dat moet je meemaken om dat uit te kunnen leggen. Dat gevoel dat kun je niet overdragen, denk ik. We hebben fantastische feesten metgemaakt. Mooie momenten, misschien ook wat minder mooie momenten hier in de dorp, misschien buiten de dorp. Maar dat maakt ook de carnaval. Dat is een lachende troon. Wat hou je eraan over? Alleen maar mooie herinneringen. Ja, we hebben weken van vastelovend, weken herinneringen gemaakt en die zullen altijd blijven. Dus prachtig. We hebben een heel mooi jaar sinds het seizoen gehad. Het de laatste dag van de carnaval. En we gaan vandaag op een mooie manier afsluiten met onze optocht. Daarna een jeugdmiddag en vanavond het Golden Paard.
We zien het seizoen ook heel goed begonnen met het LVK gebeuren met Goed Zat. Dus dat was al een mooi plusje voor het jubileumjaar. En daarna zien we een groot feest gehad op 26 januari, het jubileumfeest. Dat was ook heel goed en druk bezocht door alle verenigingen. En verder de wagenbouwers, hè. Die hebben een fantastische wagen gemaakt. Maar helaas kijkt de jury er heel anders tegenaan in Venray. Maar we zijn wel eerste geworden in de publieksprijs en daar zien we heel groots op. Want 20.000 man in de optocht, die vonden ons de mooiste wagen en daar zien we heel groots op. Dit jaar hebben we uitgepakt, hebben we een jaar gebouwd. En normaal doen we dat vanaf september tot de carnaval, maar nu hebben we eigenlijk vanaf april tot de carnaval gebouwd. Omdat wij 2 wagens gekocht hebben en die hebben we helemaal verbouwd. En dat was omdat we jubileumjaar hadden. Met hoeveel mensen doen jullie dat? Met 15 personen doen wij dat ongeveer, 15. En dan heb je hier en daar mensen die soms binnenkomen vallen en die hebben ook hard nodig. En een groep van 15 is eigenlijk meer vast. En dan komt het hoogtepunt in de optocht. Vertel eens, hoe heb je dat beleefd? Ja, ik zal het zo zeggen. Ik ben Gijs en we hebben de verkeerde prijs. Ja, mag wel een beetje joeks in de carnaval, hè? Ja, daar is alles mee gezegd dan. Ja, eigenlijk wel. Zo hebben wij het wel ervaren en de reacties van de andere bouwclubs waren ook van jullie gaan winnen. En uiteindelijk is dat niet gebeurd. En dat is gewoon heel zuur. Maar ja, goed, volgend jaar komt er weer een nieuwe optocht. En ik neem aan dat jullie, als de teleurstelling weg is, even goed doorgaan. Ja, dat zeker, want we hebben gewoon plezier in het bouwen. Alleen als het aan ons ligt, moeten er wel een aantal dingen veranderen. Oké. En wat denk je dan aan? Ja, hoe er beoordeeld wordt en hoe en wat. En wij dachten echt wel dat we goed zaten. We heel veel, als je de wagen ziet, heel veel kleuren. Carnavalisme is echt iets. En ja, hoe kun je, alles draait, maximale lengte. En ja, dat vinden wij gewoon jammer dat dat dan niet gezien wordt. Ja, dat wordt wel gezien. Alleen, hadden wij dan misschien een andere bril. Maar ik probeer altijd mijn bril af te zetten. Dat probeer ik altijd. En ik dacht dat wij dit jaar toch wel echt goed zaten. We vastgelopen passie, dat nekt ons alle blind. Maar wilden het gaan zoeken, dan vinden het niet. Dus zeg dat geen bier, plezier maakt dan de rest. Dan is de vastelovend waanzin hier op zijn best. Weten het zeker, het is niet misschien. Dat wij de allerbeste vastelovend vieren zien. Weten het zeker, en wat verder in de kont. En nou de vastelovend met 2 voetjes op de grond. Weten het zeker. De allerbeste vastelovend vieren zien. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, joh, het is niet misschien dat wij de allerbeste, de allerbeste vastelovend zien.